Sørensen wint. Groskost, is dat een... Van welk land komt die? Een Fransman. Charlie Groskost. 34 seconden. Dan ben je echt, zonder enige twijfel, de sterkste man. En natuurlijk heeft hij de prijs voor de strijd, dus al op zak. En hij blijft aardig en knap soepel pedaleren. Nee, dat was de beste man, blijkbaar. Zelf gedemareerd en dan Calzati uit het wiel gereden. En eerlijk wezen, bij zijn selectie hadden we een klein beetje onze twijfels waarom hij en die jonge veelbelovende Fuglsang bijvoorbeeld niet. Wat heeft Nicky Sørensen dit jaar al bewezen? Wel, Bjarn Ries zal wel geweten hebben waar hij mee bezig was. Hij twijfelde niet en zette naast Chris Anker Sørensen ook de oude Nicky Sørensen in de ploeg. En wat heeft deze Nicky Sørensen in het begin van deze ronde van Frankrijk als een kas leeggereden in dienst van Cancellara. En hij zal dat de volgende dagen, geloof me, nog moeten doen voor de gebroeders Schlek, de eminenties uit Mont-d'Or-les-Bains. Daar komt een eenvoudige jongen uit Erning, de stad van zijn manager, van zijn ploegbaas, van meneer Bjarne Ries. Dat zal die Bjarne Ries ook wel een plezier doen. Hij heeft ze allemaal naar de vaantjes gereden, geliquideerd, afgemaakt, niet eens omgekeken, alhoewel een paar keer, met verve, met andere woorden, deze etappe binnengehaald. Nicky Sørensen wint op zijn oude dag de schoonste koers uit zijn leven. En dat toon je zo. Mooi. En nu eens kijken wie de snelste van is. En die gaat zich dan natuurlijk straks wel bij het overschrijden van de finishlijn op zijn stuur kloppen en zeggen. Maar anderzijds, ze weten nu ook hoe laat het is. Hè? Ze weten hoe laat het is. 5:30. Hij had nog zelfs de tijd om met een washandje zich proper te wassen en op het podium te kruipen. En dat in nauwelijks 20 kilometer. Pellizzotti, daar komt Lefebvre van achteruit. Calzati eruit gereden, gaat ook nog eens meesprinten. Lefebvre tegen Pellizzotti, dan komt Egoy Martinez. Het is een sprint, andermaal van stervende zwanen. En wie is de flinkste, de mooiste zwaan? Enfin, de tweede mooiste, Lefebvre. En dan Pellizzotti, en dan Foten, en dan Martinez, en dan Calzati.